In het avontuur van vandaag vind ik een aantal bunkers in de Nederlandse duinen en kruip ik ergens een klein gat in. Ik ga nu echt schijten, mijn hele iPhone zit wel vol met zand. Het is hier gewoon kleddernat. Er zit hier echt enorm veel spinnen en waarschijnlijk ook heel veel slechte stoffen. Maar check dit. Kijk daar, daar gaat het gewoon door. Mijn naam is Govert Zweep, a.k.a. Van Eltax. Ik ben 20 jaar oud en ik neem jullie mee in al mijn avonturen. What's up mensen, in dit avontuur vind ik op een gegeven moment een bunker met een gang waar ik helemaal in ga kruipen en daar vind ik nog een kleinere gang en die gang gaat waarschijnlijk nog super diep. Het dingetje is, voor die gang ligt super veel zand en mijn plan is om dit een keer helemaal uit te graven en die bunker compleet te gaan onderzoeken. Dat is natuurlijk een heel heftige klus en dat gaat super veel tijd kosten, dus ik doe dat alleen maar als jullie echt dit heel graag willen. En daarom vraag ik aan jullie of jullie 5000 likes op deze video kunnen achterlaten en zoveel mogelijk reacties kunnen plaatsen. En als ik daaraan zie dat jullie dit heel graag willen, dan ga ik dat sowieso doen. Want mij lijkt het oprecht hartstikke vet om te doen. Oké, dat is het enige wat ik wilde vertellen. Ik zeg, geniet van deze video. Kijk er van begin tot het eind af, want hij is echt hartstikke vet en we ontdekken heel veel vette dingen van de oorlog. In ieder geval, vet dat je deze video aanklikte. Heb je nog niet geabonneerd, doe dat ook gelijk. En dan zeg ik veel plezier met het kijken naar dit nieuwe avontuur. De Atlantikwal was een verdedigingslinie die Nazi-Duitsland aanlegde tijdens de Tweede Wereldoorlog ter verdediging van hun rijk. De linie liep van Noorwegen tot aan Zuid-Frankrijk en dus zijn ook op veel plaatsen langs de kust in Nederland nog overblijfselen van deze linie te vinden. In de komende twee delen zie jij hoe ik samen met een vriend naar Katwijk aan zee ga om deze bunkers en tankversperringen op te gaan zoeken. Dit is deel 2. Bij 5000 likes op dit deel komt deel 2 online. Dus like nu meteen deze video om het vervolg zo snel mogelijk te kunnen bekijken. Dat huisje daar in de verte zou dus zomaar eens even het huisje van de boswachters kunnen zijn. Geen idee, kan ook helemaal niet zo zijn. Misschien is het gewoon een huisje waar wat gereedschap in ligt, kan ook. En ik weet nog niet of we nu weer op illegaal of legaal terrein zijn. Hier zie ik namelijk een aantal paadjes en daarachter lijkt het gewoon weer een normaal pad te zijn waar je gewoon mag lopen. Dus ik heb geen idee of je hier mag zijn of niet. Maakt ook verder in principe niet uit, want we gaan gewoon deze bunker in. Oké, right, we zijn er. Dit was het dan, man. Was dit het? Dit is gewoon de rokken. Check. Dag. Dit is wel lijp. Vriend, dit is echt van vroeger, hè? Hoor je dat? Het is fucking hard. Wat ze dus vroeger deden, ze maakten deze dingen dicht en ze maakten dit klepje open. En dan stond hier het wapen en het mitrailleur. Die haalden ze hier uit. Zo konden ze precies gewoon zo schieten op de geallieerden. Die Engelsen, die hier dus de Duitsers kwamen aanvallen. Hier in de kust in Nederland. Op dit moment zijn er heel veel bordjes vergroeid, dus als er nu iemand zou kunnen aanlopen en ik zou moeten schieten, zou ik hem niet kunnen zien. Maar wel ziek zeg. Hier zaten ze dus gewoon vroeger. Bizar toch? Dat hier mensen hebben gezeten om te schieten. Ze zaten hier gewoon klaar met een mitrailleur. Gewoon bereid om iemand anders leven af te nemen gewoon. Dat is toch echt gestoord. Ik zou dat echt niet kunnen bedenken hoor, dat ik hier gewoon zo kan zo zitten. Klaar om iemand gewoon te vermoorden. Bizar. Dat is gestoord. Hier, ik loop op dit moment op de bunker waar hieronder ook weer een gat was waar ze met een mitrailleur zo de Engelsen konden schieten. Hier zo zie ik een ingang van deze bunker. En hier begon echt die hele tankversperring. Je ziet hem ook helemaal doorlopen. Nou ja, je ziet ook hoe hoog deze is. En deze is dus om alle tanks die vanuit daar kwamen tegen te houden, zodat ze niet verder het land in kwamen. Deze muur loopt nog helemaal door de duinen heen. En ook hier zie je weer hoe groot en hoe lang deze muur is. Deze antitankmuur moest het achterland beschermen tegen de geallieerde aanvallen vanuit zee. De antitankmuur was zo'n 2 kilometer lang en daarmee nog de langste bestaande muur van heel Europa. In deze tankmuur zitten nog een aantal verstopte bunkers die waren uitgerust met mitrailleurs, vlammenwerpers en antitankgeschut. In deze weggestopte bunkers schijnen ook nog een aantal diepe gangen te zitten. En daar gingen wij naar op zoek. Zo. En hier hebben we weer een nieuwe bunker gevonden. Kun je hier nog in? Een half in. Kun je er half in? Een half in kruipen. Zeg maar. In kruipen? Oké, okay, nou blijkbaar kunnen we hier nog in kruipen. Ja, ik zeg let's go man, we zijn hier één keer. We zijn hier één keer, dus dan ga ik overal in ook. Gaat dat lukken? Ik weet het niet man, het is wel echt een mini gat.
Ik zet mijn licht gewoon even aan, dan kan ik checken wat hier allemaal te zien is. Het gaat hier naar rechts toe. De duinen hebben het wel echt helemaal overgenomen. Dit is helemaal ingezakt, dit zand. Ik moet zeggen dat ik niet echt de juiste kleding aan heb gedaan vandaag. Net de broek, blouseje. Maar ja, weet je, zoals net al zei, we zijn hier één keer. En dan gaan we gewoon ook het maximale eruit halen. Dus laten we erin gaan kruipen. Dit is echt smerig wel hoor. Er zitten hier overal spinnen onder. En ik moet met mijn hoofd door die spinnen heen, anders kan ik er niet doorheen. Dus ik zit even te bedenken wat ik kan doen. Misschien dat ik deze tak kan pakken om even die spinnen weg te halen. En nadat ik de meeste spinnen had weggewerkt bij de ingang, kroop ik het gat in. Ik moet hier nu echt zo inkruipen. Oh, fuck, ik zit helemaal vol met spinnen. Ja, bro. Maar kijk, het gaat helemaal door hieronder nog, joh. Dit is sick. Het gaat daar links ook nog verder. Kijk eens, dit gaat fucking ver. Yo, het gaat hier helemaal door, man. Check het, jullie zien het daar achter mij. Het gaat gewoon nog helemaal door. Het stomme is, deze grond is helemaal doorweekt. Het is hier gewoon nat. Ik heb mijn goede kleren aan en ik kan echt niet verder op dit moment. Holy shit, kijk eens. Yo, vriend, wat ligt daar onder, joh? Wat ligt er allemaal? Ja, ik weet het niet, man. Zal ik gewoon checken? Oké, ik ga nu echt schrijven. Mijn hele iPhone zit vol met zand. Het is hier gewoon kleddernat. Er zitten hier echt enorm veel spinnen. En waarschijnlijk ook heel veel slechte stoffen. Maar check dit. Holy shit. Vriend, dit zit helemaal onder met zand. En kijk daar, daar gaat het gewoon door. What the fuck. Nu ben ik echt aan het kruipen. Maar kijk dit. Holy shit. Jullie zien hier een oud deurtje. En daar kun je weer doorheen. Maar dan moeten we dit zand echt gaan uitgaven. Daar hebben we nu de tijd niet voor. Ligt er ook echt vieze chalet hier op de grond, man. What the fuck is dit allemaal? Ik ga weer terugkruipen. Bro, dit is all mijn vies. What the fuck. Kijk waar die uit kon gekropen. Holy shit. Besef even, hè. Bro, dit was ziek. Ja? Er zat nog een luik hier achter wat open kon, maar dat was helemaal vol. Oh, yo. Ziek vervolgens. Maar dat hele luik zat gewoon vol met zand, zeg maar. Maar je kon er nog wel diep in kijken en dat ging echt nog hartstikke ver. Alleen het was helemaal kleddernat. Er lag allemaal vieze chalet op de grond. Echt allemaal oud vergroest spul nog. Echt van vroeger. Maar ik zweer het je, als je dit zand gaat uitgraven hieronder, dan kun je echt nog tunnels vinden, hoor. Want er was daar een tunnel. Je kon het luik opentrekken. En nu niet, omdat er dus het zand voor zat. Respect, man, dat je het hebt gedaan. Hé, maar gaan we echt niet respect. Gewoon nog een keer terug? Vieze kleren meenemen, scheppen meenemen, zand uitgraven en kijken hoe de tunnels verder gaan. Zou wel dik zijn. Ik doe het serieus. Het zou wel dik zijn, hè? Ik zeg het, man. Hé, ja, mensen, hebben jullie daar zin in? Laat het nu meteen weten in de reacties. Schrijf nu meteen hieronder in reacties op als jij er zin in hebt. Like natuurlijk ook even deze video als je dat wil. Dat motiveert ons om meer van dit soort video's te maken. En ja man, dit was lijp. Oh, dit nog een bunker. We blijven ze maar vinden, vriend. Deze is volgens mij redelijk klein. Ook al vooral helemaal vol met zand. En ook waarschijnlijk ging het hier wel weer verder naar onder of zo. Maar zie je dat gewoon niet door het zand. Volgens mij, hè, als ik zo heel goed kijk, en aan de grootte te zien en hoe hoog het ongeveer is. Mensen gingen hierin staan, net zoals jij. Ja. Kwam je alleen je hoofd kwam er bovenuit. En volgens mij, hier helemaal rondom, stonden gewoon mensen met wapens. Die zetten ze hierop. Ja, dat zou goed kunnen. Of stond hier niet ook zo'n lijp gun in het midden nog? Ja, inderdaad, ja, dat kan ook, dat man. Dat kan ook nog, hè. Want jij, dat kan ook heel goed inderdaad. Dat ze hier allemaal zo stonden, pa pa pa, naar de zijkant. Maar inderdaad. Ik kan me ook nog wel voorstellen dat hier zo'n machine gun, echt zo'n lijpen die bijvoorbeeld een vliegtuig uit de lucht kon schieten, weet je wel. Dat één iemand hierin stond. Ja, ja precies. Dat één iemand met zo'n groot ding wat je draait op zo'n heel raster. En dan kun je echt zo zomaar een vliegtuig uit de lucht knallen. Dat zou heel goed kunnen inderdaad. Oh shit. In ieder geval lijpe shit hier, man. Hierin. Maar dit is niet zomaar een bunker. Dit was echt inderdaad voor vliegtuigen of tanks. Dit is puur gebouwd om gewoon vliegtuigen, tanks neer te knallen. Waarvoor denk jij dat deze bunker was? Schoten ze vanaf de rand? Of denk jij dat er een groot kanon stond om vliegtuigen en tanks neer te knallen? Hier zo achter mij zien jullie die hele versperring die is gemaakt om die tanks tegen te houden. Maar hiervoor zien jullie nog een klein betonnen stuk waar jullie waarschijnlijk van denken dat dat een bunker is. Dat is echter niet zo. Deze hebben de Duitsers gebouwd om de Engelsen een soort van te laten denken dat het een bunker was. Om ze gevoel te geven dat de Duitsers met veel meer waren en dat er dus nog veel meer bunkers waren. Maar dat was dus eigenlijk maar een hoax. Het was niet waar, het is gewoon een stuk beton, maar hiermee liet ze dus gewoon de Engelsen denken dat ze nog groter waren, dat ze nog meer bunkers hadden enzovoort. Maar eigenlijk was het dus gewoon een stuk beton. Oké. Holy shit, nu gaan we wel even bukken. Er kwam een auto langs op het pad waar we niet mochten zijn. En daar liepen we net voor een drone shot. Hij zag hem, hoe dan ook gezien. Hij zag hem. En dat witte busje met dat blauw erbij, toch? Ja. Hij heeft ons hoe dan ook gezien. Dus ik denk dat we even hier gaan verstoppen in de duinen.
Kom, we moeten hem wel even zien. Kijken of hij deze kant op gaat. Ja, hij ging de andere kant op. Toen we hier naartoe liepen, heb je mijn voet hier gezet. Ja, kijk. En je ziet gewoon... Dit is mijn voet. Zie je? Ja, precies. En het is precies hetzelfde. Dit is jouw voetstap. En dat is dezezelfde. Maar je ziet dat dit ding er overheen is gegaan. Het is even bewijs. We konden het net helaas niet op beeld krijgen. Maar dan zie je dus dat het busje dus net daarheen is gekomen. Dan zijn we lucky geweest, jongen. Je belandt natuurlijk niet gelijk in een gevangenis of zo, dat sowieso niet. Maar we wilden net onze drone hier opstijgen. En dat mag hier niet in dit gebied. We mogen hier zelf ook niet komen. En dan kun je toch wel eens nog in de problemen komen. En dat hebben we natuurlijk liever niet, want onze bedoeling is helemaal niet slecht hier. We willen gewoon even dit vastleggen hoe het hier is. De geschiedenis hier vertellen. Omdat we natuurlijk niet gepakt wilden worden, besloten we maar om zo snel mogelijk weg te gaan. Over de anti-tankmuur liepen we richting de rand van het bos naar onze auto toe. Ik ga nog zeker een keer terug om te kijken wat er nou achter die gang zat. Maar voor nu was het in ieder geval een mooi avontuur.